Met een kleine optocht door Meijel en een optreden voor de bewoners van het zorgcentrum stond schutterij Sint-Willibrorde stil bij het feit dat zondag het OLS zou plaatsvinden in het dorp. Maar net als in 2020 ook dit jaar geen schuttersfeest met schutterijen en schutfanaten. Vorig jaar werd het evenement opnieuw met een jaar uitgesteld vanwege corona. Toch werd er op de eerste zondag van juli bij stilgestaan. Ik probeer er in elk geval wel iets speciaals van te maken, ondanks toch een beetje de teleurstelling dat we het alweer hebben moeten verplaatsen. Maar we zijn net hier bijeengekomen op het shuttersterrein, op het OLS-terrein. Door een mooie optreden gehad van Bart en Christel die het liedje Over 1 jaar stonden we weer gezongen hebben. Ja, als ik dan bij sommige leden van onze schutterij toch weer een traantje zie rollen van dat die momenten weer boven komen van 2019, daar kreeg ik toch weer een kippenvel gevoel en dat geeft ook wel weer moed om dadelijk die organisatie weer vol en op te pakken. Ja! Meijel met het OLS. Dit was het beeld in 2019. Heel anders is het nu. Een leeg grasveld, maar er is hoop. Ja, dat is een fantastisch grond natuurlijk. Dat is, waar je al weg kan kijken met de camera ook. Dat is echt geweldig. En dat het ook allemaal met dank aan die grond dat je dat allemaal zo blijft liggen vanaf 2020. Hè. Dat is gewoon fantastisch. Waar? Wacht! Arrie! Hal! Zet! Het was ook voor thermometer Erwin Daams een bijzonder jaar. Het schuttersleven kwam volledig stil te liggen. Zet! Af! Geweer! In den arm! Geweer! We kwamen zondagsmorgens bij elkaar en wel een pilsje drinken en buurten. Zottersavonds dan weer repetitie en al die dingen. We kwamen altijd elke keer in de week bij elkaar. En dan komt corona en in één keer mag er niks meer, mag er niet in. Ja, dan werd het anders. Dan werd het echt stil. Ja, en zeker als je een verenigingsman bent zo, of weet ik wat, dan denk je van ik ken er niet in, dat mag niet. En ik denk ook vaak van het is belachelijk dat ik erin mag, maar ja, achteraf, het is natuurlijk een zwaar is corona. Hè? Simpel zat. Rechts! Omkeer! Mars! Nu de eerste evenementen na corona weer mogen plaatsvinden, lijkt het haast zeker dat op 3 juli de buksen uit de kast worden gehaald voor het Oud-Limburg Schuttersfeest. De organisatie van het OLS wordt na de zomer weer opgepakt. Ja, september beginnen we weer. Hè. Hebben we een beetje de vergaderingen beginnen in september. En dan de draaiboeken liggen in feite klaar. Gelukkig blijft de grond hetzelfde. Op de route zal niet veel veranderen. Alleen het nieuwe plan achter van Bex is nog klaar. Dus dat is wel de bouwpunt is weg, dat is weer een voordeel. En er zal wat dat betreft niet veel veranderen, denk ik. Alleen moeten we met de mensen, de vrijwilligers. Ja, we hadden er nog maar 50 nodig in 2020. Zeg ik dat goed? Ja, 2020 hadden we 50. Die 50 kregen we ook wel. Als die andere 1200 nog allemaal in leven zijn, hopelijk. Hè, zo simpel is het ook. En ze willen nog, dan komt dat goed, 100% zeker. Waar we vorig jaar tegenaan liepen van, dat we misschien zus of zo kunnen doen, die mogelijkheid die hebben we nou om misschien hier en daar iets kleins aan te passen om het nog mooier evenement te brengen. Alleen voor ons blijft het natuurlijk ook gissen van wat gaat het dadelijk allemaal doen, hoe zien de schutterijen er nog uit. Noem maar de prijzen, de sponsoren waar je toch ook afhankelijk van bent, hoe stonden die er nog voor. En dus al met al, we hebben heel veel vertrouwen erin en we gaan er echt hier een geweldig mooi feestje van maken. Dat garandeer ik iedereen. En de toekomst zal het uitwijzen hoe dat uit gaat pakken. Maar we zijn in elk geval heel positief. Ja, het is gewoon fantastisch. Ook weer hier te staan en ook net met die schutterij op te treden even. Het is gewoon... ik was bang dat ik het verleerd was, maar volgens mij ben ik het niet verleerd. Ik maakte in ieder geval net geen fout. Anderen wel, maar daar kom ik op andere zending op terug. Allang weer en als zonnetje schijnt, wat gewoon